Heb je naaste lief, is wat we leerden. Lief hebben, ja, dat was de les. Terwijl we luisterden naar Malcolm, naar elke droom van Dr. King, lieten we ons raken, bleven we aantekeningen maken tot na de laatste echo was weggestorven. Waar is het dan fout gegaan? Jij bent niet helemaal Nederlands, hè? Helemaal niet Nederlands, zo voelde het soms. Ondefinieerbaar, exotisch. Het was nooit op een slechte manier bedoeld. Ze kon er niet zo goed tegen als mensen in de eerste paar seconden van de ontmoeting al moesten weten wat haar afkomst was. Ze was geen supermarktfruit, dus dan zou dat niets uit hoeven maken. Toch? Ze wilde begrepen, maar is zichzelf geworden. Nu spreek ik alsof ik haar nooit geweest ben. Zie. Ik zat wel in de klas, maar was niet altijd bij de les, dus nu zit ik met vragen. Ik zie een beschaving. Beschadigd. Door mannen in uniform. We hebben nog steeds mannen in uniformen. Passen die nog in onze pluriforme samenleving? Maarten had dromen, maar in 2020 noemen wij onszelf wakker. We leren samen helen, samen delen. Wat als we leren liefde geven? Even, wat als we leren liefde delen, liefde delen? Hou je van mij? Hou je van mij? Je licht. Je kan me aanraken, aanbidden, verafgoden, vereren, maar je kan me niet lief hebben. Je hebt me niet lief, je hebt me niet. Ik weiger nog langer bezit te zijn van de mannen in zwart-wit gemaakte foto's. Witte huizen, witte pakken, witte huidskleur, volle zakken. Van de mannen in de zalen die me telkens weer applaus geven, omdat ik de klappen van het leven zo mooi ritmisch incasseer. Ik strijd. Punchline na punchline, blijf raken tot ze beseffen dat geweld niet nodig is om iets geweldig te maken. Ik wil dit al zo lang zeggen, maar met elk vraagteken dwaal ik verder van mijn punt. Tijden veranderen. De era van woorden en beloftes is voorbij. Eerdaags hoor je dat actie voortkomt uit jou, uit mij. En het kan dat onze zogenaamde migratieachtergrond niet bij hen in de gratie valt. Integratie faalt, het maakt niets uit. Het gaat niet om waar je vandaan komt, maar om wie je bent en waar je heen wil. Ik wil niet dat je denkt dat ik zielig ben. Ik wil dat je me ziet, erkent. Want we dragen allemaal wat onder de leden. En ondanks het lijden, leiden we ons eigen leven. Ik denk dat ik de les weer weet. Er is altijd iemand met een groter leed. Er is altijd iemand die iets groters deed. Als je ons vergelijkt, zijn we verre van gelijk. Maar onder dat alles blijkt, wij zijn gelijkwaardig. Dank jullie wel.